We hebben paprika en garnalen. En ik kan echt niet wachten om te eten. Ik ben nu mijn vlog aan het editen, of tenminste die is aan het exporteren. En ik was mijn pyjama vergeten, dus ik heb echt de lelijkste kledingcombinatie ever. Jeffrey's kleding, mocht je nog niet opgevallen zijn. Ik heb ook de lelijkste kledingcombinatie ever. En dat valt best mee. Rood, rood en blauw kan beter dan paars en groen. Ja, oké, misschien wel. Met geel? Waar, ja, maar dat zit gewoon in je t-shirt voor. Ja. Steun je aan. Dit t-shirt heb ik een keer van mijn vriend gezegd. Ik heb geen idee, een soort van een voetbalclub of zo. Steun je aan. Wees een vent. Wees een vent. Als ik mensen beledig door nou, doei. Nou, mijn make-up is inmiddels klaar. Ik weet niet of je het kan zien. Maar het is dus zeg maar een soort roze-goudachtig look. Met mijn jurk. Ik heb wel inkijk, daar hou ik eigenlijk niet van. Maar met deze jurk, ik heb hem al zoveel mogelijk omhoog getrokken als het kon. Maar helaas, big booby problems. En ja, ik moet straks nog even een vlog van gisteren editen. En dan even deze rotzooi inpakken. En dan ready to go. En toen zat ik met de Geo-vriend in de trein naar mama. Naar mama, naar je mama. Naar mama. Naar mama. Nou, inmiddels zijn we al een hele tijd bij mami. Mama. En Jessie. Yeah. En Jess heeft net een camera gekregen, dus... Heel schat. Jongens, be prepared. Jess wordt vlogger. Ja! Dus als zodra ze een kanaal heeft, zal ik er een link in de beschrijving natuurlijk. En dan doe ik in mijn vlog jouw naam erbij. Oh, dat is vet lief. En, oh, Jeff is net weggegaan. Ik heb speciaal om schoon te maken... Fatima. Fatima heeft een gel gekregen. Daar ben ik wel super blij mee, want we hebben allemaal vlekken nu op de grond. En ik had geen zin om op mijn knieën te gaan doen. En deze heb Jeff gekregen, maar indirect heb ik deze natuurlijk ook gekregen. Een droogrek. En Jeff heeft spelletjes gekregen, dus... Ja, en Art moest... Art moest zuur even uitlaten. Daarom zijn we even gestopt. Ik ga zo weer verder. En we hebben een heel leuk idee voor zeg maar cadeautjes pakken. Want we tekenen... Jess heeft bedacht, we tekenen iets op dit bord... Dit was een sneeuwberg. En als je het raadt, mag je een cadeautje pakken. Dus, mocht jij voor volgend jaar een idee nodig hebben, bij deze. En Jeff en ik hebben ook een cadeautje aan mama en Art gegeven. Namelijk een weekendje weg voor twee personen. Ja! Yeah! En dan letten wij op Jess. Ja, yeah, ik ben heel ondeugend. Dat is waar. De perfecte oppas voor je baby. De ideale oppas. De perfecte partij voor je baby. Wij hebben nog twee super gave cadeaus gekregen. Namelijk een droger. We werden er echt gek van dat we het beddengoed, zeg maar, konden we op het droogrek kwijt. Maar dan konden we bijvoorbeeld geen kleding meer kwijt. En misschien zullen de jonge kijkers een beetje denken van, oké, wat heb je aan een droger? Maar het is echt super fijn, want ja, waar moet je anders je kleren drogen? Op een droogrek en dan moet je vet lang wachten. Moet je in de kamer zetten. Ja, en hier is gewoon binnen 1 of 2 uur is gewoon al je kleding droog. Ideaal, die hadden we nog niet. En we hebben ook echt een super mooie, die laat ik nog wel zien. Super mooie koelkast en vriezer gekregen. Maar die koelkast en vriezer die staan naast elkaar. En het lijkt niet eens op een koelkast. Dus die laat ik sowieso nog binnenkort zien. Maar ja, die is echt super gaaf. Want die staan nu buiten de garage en het is een beetje koud en heel donker. Dus jullie zien er straks toch niks. Maar goed, dus nu eindelijk aan het leukste moment van de avond. Gourmetten. Gourmet, of ja, gourmet, ja, het eten. Oeh, la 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 la. Nou ja, cadeautjes zijn natuurlijk ook wel het leukste van de avond. Maar eten, gezellig samen, vind ik toch altijd wel, toch wel het leukste of zo. Dus dat gaan we nu lekker doen. Lekker eten. Hè, mami? Ja! En we hebben vleesjes voor iedereen. Dit zijn de gamba's. Dit is tonijn en dit is salm. Oeh la la la. Lekker visje. Met garnering ziet het er nog beter uit. We hebben paprika en garnalen. En ik kan echt niet wachten om te eten. Een sausje. Courgette. Het is helemaal vegetarisch, zou ik zeggen. Maar vis is natuurlijk niet vegetarisch. Maar het is wel vegetarisch met vis. Dus top. Ik ben inmiddels alweer een paar keer op de bank in slaap gevallen. We staan nu in de slaapkamer. En Jess die had een Wii U gekregen, dus die ging ze nog even uitproberen. En Jess ging nog een leuk dansje doen. Dus dat. En, oh, die heb ik nog niet helemaal laten zien. Maar ik had dus... Ik sta in een tijdschrift. En dat vind ik ook wel leuk. Maar niet echt vanwege mijn YouTube, maar gewoon
vanwege waar ik woonde. Maar dat vond ik wel heel grappig. In mijn oude kamer. Dus dat is leuk. Dat vond ik nog even leuk om te laten zien. Maar ik hou mijn hand ervoor omdat het zeg maar een soort van... Mijn adres staat er een soort van bij. Dus ik dacht van ja, het is toch wel een beetje privé om mijn adres te laten zien. Dus vandaar dat ik mijn hand er net voor hield. Maar en we gaan zo slapen. Maar Jeff die gaat nog gamen met Arthur. Dus ik ben heel benieuwd tot hoe laat zij het volhouden. Maar mama en ik die willen nu gewoon slapen. En, Nancy. Dus zeg maar dag Nancy. Doei Nancy. Zeg ik eens. Nou, mocht het nog niet duidelijk zijn, hierbij sluit ik de vlog af. Vergeet geen duimpje en heel erg bedankt voor het kijken. En als het goed is komt Jeff straks als hij klaar is met gamen naast me liggen. En dan ga ik nu alvast slapen, want ik ben moe. Dus, joe.